allemaal, mijn naam is Aris Azad en namens FXFlat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van een aandeel. We nemen hierbij ook een kijkje op het online accountbeheer, oftewel beleggingsrekeningportaal van FXFlat. Zoals gebruikelijk gaan we even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in dit webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we door naar FXFlat. De meesten zijn er wel bekend mee. We zijn er ook meer dan 25 jaar actief als een toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen in vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk je bij bijvoorbeeld aan aandelen, futures, forex. Dus dat is allemaal te handelen op de tradingrekening met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis en kosteloos. U heeft 0 euro aan beheerkosten en ook geen inactiviteitsfees of dergelijke. Lijkt u zo'n tradingrekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FXFlat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FXFlat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens kennis maken met het MetaTrader handelsplatform en oefenen met onder meer het daytraden. U ontvangt hier bovendien ook nog eens, zoals aangegeven, gratis oergeld en de real-time koersen erbij. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag samen met Tom ook een kijkje nemen op het online beleggingsrekeningportaal. Hiermee kunt u wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld Amerikaanse aandelen zijn al te beleggen vanaf $1 per stuk. Nou, ook hierbij geldt dat u geen beheerkosten heeft en het openen van zo'n beleggingsrekening gaat gemakkelijk online via de FXFlat website. Wat verder nog mogelijk is, dat is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus wilt u de overstap maken van uw huidige broker naar FXFlat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder nog handig kan zijn, is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus wilt u ook genieten van de vele voordelen wat dat met zich meebrengt, dan kunt u uiteraard bij FXFlat terecht. Afsluitend van het verhaal hebben we de demo beleggingsrekening in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation, het handelsplatform, die is aan te vragen via de FXFlat website. En anderzijds de paper trading demo rekening, die 1 op 1 hetzelfde uitziet als het online accountbeheer, waar we zo meteen met Tom een kijkje op nemen. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter, dan pakken we die samen met Tom op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag, welkom Tom. Hoi Aras. Vandaag wederom een interessante analyse met onder meer een aandeel wat Roaring Kitty recentelijk heeft genoemd. Ik ben zelf ook heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Ja, dankjewel. Ja, Roaring Kitty, daar wil ik mee beginnen. Want dat is een man van, ik dacht dat hij 38 is. En die heeft op Reddit een groep en heeft miljoenen volgers. En die geeft af en toe aan wat hij doet. En een paar jaar geleden heeft hij in GameStop heeft hij het een en ander gedaan. En nu kwam hij in een nieuwe aandeel waarin hij zegt, ja, daar ga ik nu instappen. En hij stapt daar groot in. Hij is ingestapt met 245 miljoen. Nou, en ik moet even uitleggen hoe dit precies werkt. Want dat is even van belang, want je moet dat wel doorzien. En we hebben daar vaak iets mee te maken gehad. In de jaren 90 was het zo dat de maffia in Amerika, de oostkust van Amerika, die ging in beleggingen. En wat ze deden was pump en dump. En dat betekende, ze gingen iets vertellen over een bepaald aandeel. Dat hadden ze dan gekocht, een klein aandeel, een klein bedrijf. En daar ging dan een heleboel pers overheen. En dan ging die koers omhoog, want er ging aandacht naartoe. En, sorry. En dan
waren hun al aan het verkopen. En vervolgens kwam de dump en bleek het dus allemaal gewoon gebakken lucht te zijn. Nou, heeft de autoriteit daar, de SEC, heeft gezegd, daar gaan we wat aan doen. Er moet een meldingsplicht komen als iemand een belang neemt van zoveel procent. Dan moet dat gemeld worden en dan moet je daar openheid over geven. Dat zal de fraude daarin voorkomen. Nou, de maffia verdween. Maar in Nederland ontstond er iets anders. In Nederland was er iemand die dacht van, hé, ik kan dat gebruiken. Want ik ben verplicht om mijn positie te melden. Ja, dat ga ik nu eens gebruiken om dat te doen. Want dan krijg ik die gratis publicatie. En dan krijg ik alsnog het voordeel wat bijvoorbeeld die maffia in de jaren 90 had. En dat was, weet je nou, de Mol, John de Mol. Die was dat. Die gaf aan met Talpa van ja, ik ga nu weer instappen. En vervolgens ging daar een persbericht uit naar de AFM. Alles volkomen logisch en legaal. En dat aandeel knalde omhoog en dat deed hij in verschillende aandelen. Dus volkomen legaal, puur gebruikmakend van het feit dat het moet, om er beter van te worden. Ja, daar kon de autoriteit dus niets tegen doen. Nou, we zien nu hetzelfde met die Roaring Kitty. Die heeft die grappen gedaan in 2021. Is die ook voor aangeklaagd? Dat lijkt nu van de baan te zijn. Mensen hebben het ingetrokken. Maar hij heeft nu ook bekendgemaakt, helemaal officieel, ik ga voor 245 miljoen in het aandeel Chewy. Nou, dat aandeel knalt omhoog, zal ik zo even laten zien. En ja, daar heeft de autoriteit dus het nakijken, want hij heeft miljoenen volgers en een heleboel ervan, al zou het er maar 10.000 zijn, maar een heleboel ervan, denken van ja, daar ga ik er nu ook in. En je weet gewoon, hij neemt de zaak vreselijk in de maling en hij is iedereen besodemieteren, maar al die mensen denken dat ze slimmer zijn dan dat hij is en ze willen een graantje meepikken. Ja, of dat ze zal lukken, dat geen idee, maar het feit als het een beetje lukt, dan heb je alweer mensen die de volgende keer zeggen, ja, vorige keer is het me ook gelukt. Maar uiteindelijk zal je zien dat er alleen maar verliezers overblijven, behalve Roaring Kitty. Nou, we zien hier wat dingetjes. Roaring Kitty aangeklaagd om vermeend manipuleren GameStop. Maar we zien hier ook, GameStop-investeerders laten de rechtszaak tegen Roaring Kitty vallen. Dus dat is eventjes op één pagina dat je die twee dingen al ziet. Verder het aandeel Chewy omhoog nadat Roaring Kitty een belang meldt. Nou, en vervolgens zie je hier 245 miljoen. En het aandeel Whipsaws, dat betekent hupke, omhoog omlaag, nadat hij dit heeft bekendgemaakt. Dus dat is eventjes over Roaring Kitty. Dan even naar de koers. Wanneer maakte die het bekend? Nou, dat is heel zichtbaar, dat is hier. Dus je ziet die koers die lag rond de 15. En hij maakt het bekend, is direct de 20 en gaat verder omhoog. Dus iedereen die dacht, oh ja, ik ga even mee, die heeft de kans gehad om er dus aan te verdienen als je er maar weer uitgaat. En ja, dan praat je over instappen rond 2022, uitstappen rond 25. Hey, toch 12, 14, 15% rendement gemaakt in 2 weken. Dus ja, die mensen die zeggen, oh, dat is interessant. Je ziet hier die spike. Toen was het grote nieuws bij het grote publiek. Maar ja, goed, je ziet het is enorm omhoog en omlaag. Maar er zijn uiteindelijk in de dag niet zo heel veel anders dan een dag eerder. Maar je zal maar hier gekocht hebben. Dan ben je boven de 40 aan het kopen geweest. Dan heb je nu al een halvering zowat van je positie. Ja, daar heb ik geen medelijden mee met diegene die dat is overkomen. Want die dacht gewoon ook even snel te scoren. Hele goede zaak dat hij dus fors op verlies staat, maar wel sneu natuurlijk. Dus je ziet hier, dit doet dat met zo'n aandeel. En dat is alles, heeft dat te maken met die pump en dump praktijk. Want dat is het wat die Roaring Kitty, dat is Keith Gill, wat hij eigenlijk aan het doen is. En ja, het is dus nu legaal. Hij doet het zodanig dat het legaal is. En ja, slim en triest, dat wel. Nou, dan aan het aandeel Chewy. Wat is dit? Nou, dan kunnen we eens eventjes naar kijken. Het is een bedrijf wat petfood, huisdierenvoedsel maakt voor verschillende beesten. Maar dat is wat ze doen. Huisdieren en kleinvee. 500 miljoen hebben ze eigen aandelen teruggekocht. Ze hebben goede resultaten gemaakt. En ze hebben ook een enorme omzet. En ik dacht 18 miljard, maar
Het is best een aardig bedrijf. Gaan we even kijken. Ze zijn 11 miljard waard. Koers-winstverhouding is nu 134. Ze hebben geen dividend. En de 1 jaar target is op de huidige koers. Dus je hoeft al niet te kopen, want dat is al gebeurd in feite. Met de verwachting. Dan de waarde is ongeveer wat die is. Maar volgend jaar zou de koers-winstverhouding nog maar 84 zijn. Echter, de PEG-ratio, ondanks deze stijging, dus over de 5 jaar gezien, 1,06 onder de ene is koopwaardig. Daar zit hij niet veel boven. Dus dat is helemaal niet zo gek. Dus over 5 jaar gezien helemaal niet zo'n gaar bedrijf. Dus ik ga niet zeggen dat Roaring Kitty een stom bedrijf heeft gekozen om dit te doen. Hij heeft daar heel goed naar gekeken. En toen hij instapte, was de koers-winstverhouding was niet zo extreem als dat hij nu is. Want we zijn flink omhoog gegaan. Hè? Maar hij was wel meer dan 60. Dus dat was wel duur. Nou, als we kijken naar de management effectiveness en de profitability, dat valt dus allemaal tegen. Met een koers-winstverhouding 134 is dat niet zo gek. Omzet is 11,2 miljard. Dat is die ook ongeveer waard. Dus dat is toevallig dan 1 op 1. Dat is opvallend. Hele kleine omzetgroei. En een enorme earnings growth. Ze maken heel snel heel veel meer winst. Maar ja, dan nog een koers-winstverhouding van 134. Ze hebben aan cash 1,14 miljard. En ze hebben schuld 519. Dus ongeveer de helft van hun cashpositie hebben ze ook al schuld. De boekwaarde is 1,48, dus dat is heel laag. Maar ze hebben wel een positieve kaststroom van 294 miljoen. Dit zijn geen slechte cijfers. Het is alleen nu, ja, je zit dus met deze persoon erin. Dat is een shortpositie van 17,8%. Ja, dat is dus iets waar Roaring Kitty nu gebruik van heeft gemaakt. Die shortpositie was er, dat zag hij. Door te speculeren op dat het omhoog gaat, heeft hij de shorters in de problemen gebracht, waardoor er een hefboom is ontstaan omhoog, want die shorters moeten ze aan de gek gaan dekken. Dus hij is daar heel slim in, door te kijken wat is een goed bedrijf, duur, maar op termijn goed winstgevend. En waar zit er dan ook nog een hele grote shortpositie in, zodat als ik het ga promoten met mijn miljoenen volgers, die shorters in de problemen komen en de zaak een duw geven waar je u tegen zegt. Heel slim, hij maakt daarvan echt goed gebruik om dit voor elkaar te krijgen. Maar het is natuurlijk misbruik maken van een marktsituatie. Ja, is dat kosher? Is dat netjes? Nee, maar het mag. En hij doet het. Ja, goed, dat is dus eventjes het punt. Zou ik het doen? Als ik miljoenen volgers heb, wie weet. Maar zo voelt het voor mij niet. Ik denk niet dat ik zo zou doen. Aan de andere kant, ja, ik heb ook een nieuwsbrief. Je kan ook zeggen, ja, dat doe je toch ook altijd? Ja, nou, niet dus. Maar als je een nieuwsbrief hebt en je belegt, ja, dan heb je daar altijd eventjes het punt van, hé, hoe zit het? En alleen mijn posities zijn zo gigantisch klein dat ik nooit zo'n groot verschil maak. Maar hij heeft voor 245 miljoen gekocht. Als we kijken naar de grote institutionele houders, dan zijn er maar 2 die groter zijn dan dat hij is. En Vanguard is er 1 van. Dus dan ben je echt wel een forse speler in dit bedrijf. Dus ja, dan, waar praat je over? Je hebt toch al een 7,5% van alle aandelen heeft hij gewoon gekocht. Ja, dat heeft al direct een koersinvloed vanaf de start natuurlijk. Dus dat is echt enorm. Dan de insiders. Ja, dan kom ik op een punt waar ik denk van, oh, wacht even. Je ziet hier Argos Holding. Hoe de fuck is Argos Holdings? Ik weet het niet. Maar die hebben nu net verkocht. Ten eerste hebben ze verkocht op 2 mei. Nou, dat was op 15. Sorry, fout, dat zeg ik. Dat is niet zo, want dat was een ander. Dit is de Sumit Singh. Die heeft verkocht, de CEO. En dat was op 2 mei. Dat is met een waardeloze prijs. Dat is zijn eigen schuld, had hij maar niet moeten doen. Maar dan zie je Argos Holding. Die heeft op 27 juni heeft hij verkocht. Dat is eventjes het punt wat ik wilde zeggen. Wie is dit? Ik weet het niet. Maar deze persoon of dit bedrijf maakt gigantisch goed gebruik van het feit dat Roaring Kitty dit heeft gedaan. Nou is de vraag, is dat een samenwerking? Is het dezelfde?
wat heeft dit te maken met Roaring Kitty? Ik denk dat de kans groot is dat dit bedrijf mee heeft geholpen om Roaring Kitty dit te laten doen. Ik denk dat je dat zou kunnen denken. Want ze verkopen flink veel, 660 miljoen. En als we gaan kijken hoe groot dat is, dan zien we dan nog eventjes terug. Hè? Trouwens, dat moet ik hier doen. Bij de holders, 660 miljoen, dat was de grootste houder. En die is nu uitgestapt. Nu net nadat Roaring Kitty dit heeft gedaan. En Roaring Kitty heeft 245 miljoen ingezet. Ja, het zou kunnen dat ze zeggen van oké, dit is een mooi moment om die winst te nemen. Dat kan, mag het niet uitsluiten. Maar ik denk dat het toeval te groot is en dat hier een 1-2'tje heeft plaatsgevonden met Roaring Kitty. Ik vermoed dat. Ik kan het niet uitmaken, maar ik vermoed dat. Want dit is de grootste aandeelhouder en die pakt gewoon cupcake de winst. Die zijn echt binnengelopen. En ja, ik vind het een te groot toeval. Het is en het blijft in mijn ogen oplichting wat Roaring Kitty heeft gedaan. Dus laat dat daar helder in zijn. En ik denk dat je er ook ver weg van moet blijven. Want je weet, de zaak wordt gemanipuleerd. Als jij dus meedoet, dan heb je kans dat jij dus ook gewoon eruit gesneden wordt. Want ze hebben niks met jou verder. Jij bent alleen maar een doel om een mogelijkheid om hun doel te bereiken. Als kleine belegger. Dus ik zou daar gewoon niet aan meewerken. En ook niet daarop hopen. Kijken we naar de earnings per share. De verwachting was 17 cent, 90 dagen is nu 24 cent en volgens de 38 nu 46. Het is dus een goed bedrijf, maar wel heel duur. En nu niet interessant omdat het te duur is en omdat dit erin plaatsvindt. Laat ik daar heel duidelijk over zijn. Alsjeblieft niet erin beleggen. Kijken we naar de financials. Ook hier zie je een gestage groei. Heel netjes, dus niks mis mee. Je ziet het loopt wel wat minder hard op de laatste 12 maanden. Dus de laatste 12 maanden dit. Dus het laatste volle jaar. Dus het begint een beetje te stagneren, maar het is nog steeds een groei. En prima, ook de winst is al hoger, maar niet meer zoveel stijging als eerst. Dat was 10% en nu nog maar een fractie. Dus daar, ja, het loopt allemaal wat minder. Maar hoe groter zo'n bedrijf wordt, hoe moeilijker ook het wordt. Maar ik moet zeggen, Roaring Kitty heeft een heel goede analyse gedaan voor wat bedrijf zoeken, voor wat hij kan gebruiken om maximale winst te maken. En ik weet zeker dat hij daar met ongelooflijk veel miljoenen winst uitstapt, als hij dat al niet heeft gedaan. En dus nog schatrijker wordt. Ik heb geen idee hoe rijk hij is. Of die 245 miljoen van hem is. Of dat hij daarvoor gewoon ook in samenwerking met anderen geld van anderen gebruikt. Dat weet ik niet. Ik ken hem verder niet. Die Keith Gill. Maar ja, met dit soort grappen maak je gigantische winsten. Als je het zo groot kan maken. En dan moet je hem nageven. Hij pakt het groots aan zoals John de Mol dat vroeger in Nederland deed. Als je het doet, dan moet je het ook gewoon zo doen dat je erop binnenloopt. En ja, dat doet hij. En als deze man zo bezig blijft, dan is hij in korte tijd miljardair. Maar ik denk niet dat je uiteindelijk veel vrienden maakt door het op deze manier te gaan doen en blijven doen. Want er zullen ook heel veel beleggers gewoon op verliezen. En ze weten welke gok ze nemen, maar je maakt er geen vrienden mee op het moment dat ze verliezen. Nou ja, dan nog eventjes naar de chart. Ik wil hem toch even laten zien. Wij zien hier de laatste 2 jaar, dacht ik even zien. Of dat de laatste 2, nee is niet. De laatste 5 jaar was het waarschijnlijk. Dus de laatste 5 jaar, we hebben dus al eerder zo'n enorme stijging gezien. Van 20 naar een 110. Ja, dat is, wat we nu zien, is daar een schijntje bij. Dus dan zie je, dat stelt nog niks voor. Zit dit er dan in? Nee, want die waardering van het bedrijf is nu al heel hoog. Maar over 5 jaar bezien, ja, kan er wel weer wat gebeuren. Het bedrijf maakt het wel redelijk waar. Nou, je ziet hier was een steun en die is nu de weerstand geworden. Dat is ongeveer dit niveau. En dat ligt op, en dan moet ik even kijken of ik hem kan plaatsen, op 25 ongeveer. Nou, daar zijn we nu. Dus dat is dan zo'n beetje plek te zeggen van ja, steun.
en weerstand. Maar ik kan alleen maar afraden om dit soort grappen te doen. Dit heeft niet zoveel met beleggen te maken. En dit is alleen maar speculeren op een manier waarvan ik denk van ja, leuk als je 20 bent, maar ben je 21, dan zou ik het al niet doen. Aris, zijn er vragen tot nu toe? Duidelijk verhaal, Tom. Er zijn voor de rest geen vragen. Oké, nou dan ben ik er morgen weer. Iedereen bedankt voor het kijken en hij is voor jou, Aris. Nou, geweldig Tom, hartstikke bedankt. Een uiterst interessante webinar en analyse. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer. Of even een e-mail sturen naar service@fxflat.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXFlat nog een prettige middag verder. En tot het volgende webinar. Tot ziens.